En een vriendelijk verzoek aan het achterterrein om toch vooral ook op tijd hier in de vooropstelling u aan te melden bij ringmeester Harm van der Meulen, zodat we een vlotte voortgang van het keuringsgebeuren mogen beleven. Ja, ons eerste veulen van vandaag, nummer 45, de Jonge Julius, krijgt een tweede premie. Een veulen wat goed scoort in het rastype, met name door de mooie halsvorm. In de bouw zouden we graag de bovenlijn iets sterker willen zien en iets meer voorbeenlengte zou niet meer staan, maar wel een mooie kruisligging en mooie kruislengte. Beenwerk iets koelhakker. De stap is vlot en voldoende ruim. De draf toont het veulen veel front, zou nog met iets meer balans mogen draven. Vandaag een tweede premie voor veulen nummer 45. Foal number 45 gets a second premium. Ja, klopt. Je moet op die kant. Okay.
Veulen nummer 46, de jonge Teun, krijgt vandaag een tweede premie. Scoort voldoende in het rastype, maar zou een wat langere hals mogen hebben en ook wat meer nek mogen hebben. De bouw, het veulen, is wat beknopt en zou wat meer ontwikkeling mogen hebben. Beenwerk is mooi droog, goed gesteld. De stap is voldoende ruim en voldoende actief. De draf voldoende ruimte, maar zou daarin wat meer kracht mogen laten zien, wat meer het achterbeen mogen onderbrengen. Vandaar vandaag voor veulen nummer 46 een tweede premie. Foal number 46 gets a second premium. De veulens aan te bieden voor de stamboekjury. Over 2 dagen gerekend iets meer dan 100 veulens aangegeven. Dat betekent dat de fokkerij in de zuidwesthoek van Friesland nog volop en zeer actief bedreven wordt. Since I left the city, you got a reputation for yourself now. Everybody knows that I feel left out. Girl, you got me down, you got me stressed out. 'Cause ever since I left the city, you started wearing less and broken out more. Glasses of champagne out on the dance floor, hanging with some girls I never seen before. You used to call me on the cell phone. Veulen nummer 47, vandaag een derde premie. Veulen wat goed scoort op rastype, met name door de mooie halsvorm. De bouw zouden we graag wat meer voorbeenlengte willen zien. Veulen is wat neerwaarts gebouwd. Beenwerk, het achterbeen is wat gehoekt en de voorbeenstand zou wat correcter mogen. De stap is voldoende van ruimte, zou wat meer activiteit mogen tonen. En in de draf zouden we graag wat meer gedragenheid willen zien. De draf bleef wat vlak. Dus vandaar vandaag voor veulen nummer 47 een derde premie. Foal number 47 gets a third premium today.
They said you a lot to teach us how to use the tools, and yes, we got a lot at stake. And in the end, you're still my friend. At least we didn't stand for us to work. We didn't break, we didn't burn. We had to learn how to bend without the world caving in. I had to learn. Nog geen catalogus, die zijn verkrijgbaar op het secretariaat. En daarin vindt u een overzicht van het aanbod van de veulens welke hier vandaag bij het secretariaat dus een catalogus te verkrijgen. Alle gegevens van de vandaag aangeboden veulens, de complete afstamming en de fokker dan wel eigenaar. En zoals al eerder aangehaald, vanmiddag dus een kampioenschap voor eerste premieveulens. Hadden we donderdag ook een hele leuke afsluiting van zo'n keuring. Met een hele aantrekkelijke kampioen en een reservekampioen. Mogelijk gemaakt door de firma Bloemhof en Nelidox in Bolzwart. De firma De Vries, fouragehandel in Makkum. En last but not least, aannemingsbedrijf De Waard. Met een vestiging in Blauwhuis. En uiteraard onder dankzegging aan die 4 bedrijven die dat veulenkampioenschap mogelijk hebben gemaakt. Veulen nummer 48 krijgt vandaag een tweede premie. Het hoofd zou iets edeler mogen, wel een mooie halsvorm, hoewel de hals ook wat onderhals vertoont. Maar met name dus inderdaad de kap is heel aansprekend. Een langgelijnd, goed ontwikkeld veulen, iets neerwaarts gebouwd. Beenwerk is voldoende van kwaliteit, ook goed gesteld. De stap is voldoende ruim, zou wat actiever mogen. En in de draf maakt het veulen een mooi front, heeft ruimte en afdruk. Zou maar iets meer kracht mogen tonen in de achterhand. Vandaar vandaag een tweede premie voor veulen nummer 48. Foal number 48 gets a second premium today. En natuurlijk worden de veulens allemaal volgens dezelfde standaard beoordeeld. Ras, bouw en beenwerk. En uiteraard stap en draf, waarvan de laatste 2 onderdelen dus dubbel tellen. Ja, ik kom bij de eigenaar de uitslag vertellen voor nummer 49.
En daarbij ook de felicitaties, want daar hebben we een eerste premie voor. Veulen scoort goed in het rastype, een mooi hoofdje, mooie halsvorm. In de bouw zouden we graag iets meer ontwikkeling willen zien, maar wel een mooie bovenlijn. Beenwerk is droog, iets gehoekt in het achterbeen. Stap is voldoende ruim. Zou iets meer activiteit mogen laten zien, maar draf heel apart, een mooi front, afdruk en balans. Dus vandaag voor veulen nummer 49 een eerste premie. Foal number 49 gets the first premium. Congratulations. Nou, dan gaat de vlaggen uit in volle keer. Ja, toch heel anders dan wat wij gewoonlijk op zo'n zaterdag elkaar in Blauwhuis meemaken. Het is natuurlijk wel aan de ene kant heel jammer dat dat dit jaar dus niet het geval is. Zeker ook voor het dorp Blauwhuis, wat zijn driedaagse dorpsfeest eigenlijk ook voor het grootste gedeelte in het ziet vallen. Maar goed, we hebben er allemaal mee te maken. Meerdere evenementen die we wat dat betreft dit jaar moeten missen. En laten we hopen dat de situatie voor volgend jaar misschien wat beter mag lijken. En dan willen we graag 52, die zie ik al staan, 53 enzovoort deze kant op hebben, zodat we mooi door kunnen keuren. Werkt voor de jury ook heel plezierig. En ook voor het aanwezige publiek een mooie voortgang is wat dat betreft zeer aantrekkelijk. Was red and she was colorblind. All her friends, they've been tried for treason and crimes that were never defined. She's saying, love is like a barren place and reaching out for human things. It's like a journey, I just don't have a map. So maybe gonna take your time, appreciate it over time. Send a signal that she's hanging on a hope in the storm. Voor veulen nummer 51 hebben we vandaag een derde premie. Veulen zou iets edeler in het hoofd mogen, is wel lang gelijnd en voldoende hoogbenig. Graag zouden we de bovenlijn iets sterker willen zien.
Het beenwerk zou wat meer kwaliteit uit mogen stralen, is ook nog wat koelhakkig. De stap hebben we nog even extra naar gekeken. Die is niet altijd even taktmatig. En in de draf zouden we graag wat meer kracht, met name vanuit de achterhand willen zien. En wat meer ruimte in de passen. Vandaar vandaag voor veulen nummer 51 een derde premie. Foal number 51 gets a third premium today. Against the current, set it out. 2015, spring break, let's go. This hit that I scope myself out without light gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpiece. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot, Hot damn, I'm the police and I'm fireman. I'm too hot, hot damn, like a dragon water me time, man. I'm too hot, hot damn, say my name, know who I am. Too hot, hot damn. and my bad mouth down my breakdown. Hit your hallelujah. Girls hit hallelujah. Girls, hit your hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night we in the spot. Don't believe me, just watch. Hey! Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 Yeah! stop. Wait a minute. Fill my cup, put some liquor in it. Take a sip, time to change. Julio, get stretched. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gonna show out. Smoother than a fresh shot skipping. I'm too hot, hot damn. Call the police and the fireman. I'm too hot, hot damn. Dragon water inside and I'm too hot. Hot damn, They say my name, you know who I am. Too hot. hot damn. And my bad mouth down my breakdown. Hit your hallelujah. Girls hit hallelujah. Girls, hit your hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Veulen nummer 52 krijgt vandaag een tweede premie. Veulen scoort goed in het rastype met een mooie halsvorm. In de bouw een mooie kruisligging, een voldoende bovenlijn, iets gerekt. Het beenwerk is mooi droog en goed gesteld. De stap is voldoende ruim, maar zou daarin wat meer kracht mogen tonen. En in de draf een veulenmaat wat wel front maakt, maar wat meer ruimte zou mogen tonen en wat meer zweefmoment. Dus vandaar vandaag voor veulen nummer 52 een tweede premie. Foal number 52 gets a second premium. Een tweede premie voor zover u dat niet meegekregen had. Met een aantal opmerkingen daarbij. Iets meer kracht in de achterhand. Mooi. I don't know how to act if I should believe him. I'm running out of time. I'm going out of my mind. I need to say something. Yeah, I need to tell you something. Yeah. Really like you, and I want you to want me to. I really, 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 really like you. And I want you to want me to. Say so much, I'm so
Veulen nummer 53 kunnen wij helaas vandaag geen premie geven. Het veulen zou wat luxer mogen zijn in de uitstraling. De bouw is wel voldoende sterk, maar wat neerwaarts. Beenwerk is voldoende van kwaliteit, maar in de voorbeenstand zouden we graag iets correcter willen zien. De stap is voldoende ruim en taktmatig, maar in de draf, en dat werd helaas ook erger gedurende het draven, was er een onregelmatigheid, met name in de achterhand. Dus spijtig, maar helaas geen premie vandaag voor veulen nummer 53. Colt number 53 doesn't get a premium today. In 54 dus Julius maal Andries. Het Ulkje Uteleen. Als je dat dan hoort, dan moet je toch wel willekeurig wel even denken aan inspecteur Arend Mandemaker, naar wie hier op deze prachtige locatie ook een hal, de grote binnenhal, is vernoemd. Een man die ook heel veel betekend heeft voor het stamboek en voor het Friese paard. Daar altijd met veel genoegen aan terug. Veulen nummer 54 krijgt vandaag een tweede premie. Een veulen wat heel hoog heeft gescoord op rastype, veel uitstraling, ook in bouw heel positief, langgelijnd en hoogbenig veulen en voldoende in de romprichting. Beenwerk is mooi droog en goed gesteld. Helaas in de beweging buiten, beide in stap en draf, wel taktmatig, maar daarin misten wij wat de ruimte en de souplesse. Dus een heel mooi veulen wat beter zou kunnen bewegen. Een tweede premie voor nummer 54. Foal number 54 gets a second premium.
Bad days, and so it's me. Voor veulen nummer 55 hebben we vandaag een derde premie. Veulen scoort voldoende op rastype in verband met de uitstraling in het hoofd. Wel een wat zware hoofd-halsverbinding, maar een mooie kap. Het veulen qua bouw is wat beknopt, wat neerwaarts en zou wat sterker mogen zijn in de bovenlijn. In het beenwerk zouden wij graag wat meer correctheid willen zien in de stand van het voorbeen. De stap miste wat ruimte en ook niet altijd even taktmatig. In de draf toonde het veulen wel een mooi front, maar zou meer ruggebruik mogen tonen. Vandaar een derde premie voor veulen nummer 55. Foal number 55 gets a third premium. Johannes maal Andries. Dan gaan we eens kijken wat hij in draf laat zien. Die moeder rijkelijk voorzien van een prachtige lange manen. Een van de redenen waarom zoveel mensen ons Friese paard doet bekoren en ook vallen voor die hele rastypische kenmerken van onze Fries. Het raskenmerk bij uitstek.
Veulen nummer 56 krijgt vandaag een tweede premie. Veulen met heel veel uitstraling, met een mooie hals en een mooi hoofdje. In de bouw zouden we graag een wat sterkere bovenlijn willen zien en het veulen is wat beknopt. We zouden graag wat langere lijnen willen zien. De stap is voldoende actief, zou erin net wat meer ruimte mogen laten zien. Maar de draf toont heel veel souplesse, ruimte en een mooi voorbeengebruik. Zou daarin net iets krachtiger mogen aantreden in het achterbeen. Vandaar vandaag voor veulen nummer 56 een tweede premie. Mooi, dank je. Vol number 56 gets a third premium. Voor veulen nummer 57 hebben we vandaag een derde premie. Het veulen is lang gelijnd, maar zou wat meer bespiering mogen tonen. Wel voldoende hoogbenig. In het beenwerk zagen we dat het veulen wat week gekoot is en ook erg koelhakkig is en daarin dus ook in de beweging wat kracht mist. De stap is voldoende ruim, maar zou dus inderdaad wat krachtiger aan mogen treden. Datzelfde geldt eigenlijk ook in de draf. Maakt voldoende ruimte en houding, maar zou meer op het achterbeen komen. Dus vandaar vandaag voor veulen nummer 57 een derde premie. Vol number 57 gets a third premium. 50, waarna ook de overige gebieden in Friesland een eigen vereniging oprichten. In totaal van 4, maar met recht de oudste van die 4 is nog altijd Blauwhuis, het Frieske Hinder.
een bolwerk ook van doorgefokte stammen, waar natuurlijk in de loop van de jaren door verkoop van paarden ook over de rest van Nederland diverse bloedlijnen vanuit Blauwhuis het hele land zijn overgegaan en zelfs soms daarbuiten. En dat is natuurlijk een advies wat iedere fokker ter harte dient te nemen. Als je begint, dan moet je met goed basismateriaal aan de slag gaan. En dat is in Blauwhuis in veel gevallen ook het geval geweest. Matties maal Fabe. Dan gaan we eens kijken of die net zo spectaculair kan bewegen als kampioenshengst Matties van Stan Derksen. De verrassende opvolger van drievoudig kampioen Jurre. Uit de fokkerij van Henk Dijnem. In Schraar. En het blijft natuurlijk ten alle tijde een momentopname. En heel vaak hoor je dan langs de kant, oh hij kan veel beter, hij liep thuis de sterren van de hemel. En als dan het moment suprême, het hier moet gebeuren, dan is het in de meeste gevallen toch net weer even anders. Maar we gaan eens horen zo dadelijk bij monden van Jolanda Slootjes wat deze Matties voor premie krijgt. Nummer 58 krijgt vandaag een tweede premie. Heeft voldoende gescoord in verband met de uitdrukking in het hoofd. In de bouw zouden we graag wat langere lijnen willen zien en een wat sterkere bovenlijn. Ook heeft het veulen een wat zware hoofd-hals-verbinding. Beenwerk is voldoende droog, iets week. De stap is voldoende ruim, zou erin wat meer kracht mogen tonen. De draf veel souplesse en afdruk, maar zou daarin wat mooier over de rug mogen lopen. Vandaag voor veulen nummer 58 een tweede premie. Foal number 58 gets a second premium. Nou, je zou kunnen... Test. Ja, we zijn hier weer. We waren even uit de lucht. Back on track.
Dan hebben we voor veulen nummer 60, je zou haast vergeten dat het regent, een eerste premie. Veulen wat heel hoog scoort op het rastype, veel uitstraling en een verticaal gestelde hals. Het is een hoogbenig, langgelijnd veulen, wat wel wat krachtiger in de bovenlijn zou mogen zijn. Het beenwerk is droog en voldoende gesteld. De stap is actief, zou het voorbeen net iets verder weg mogen zetten, maar een draf met veel front en lossigheid zou net iets meer mogen reizen, maar een mooie eerste premie voor veulen nummer 60. Gefeliciteerd. Foal number 60 gets a first premium. Voor veulen nummer 61 vandaag een tweede premie. Veulen is voldoende sprekend in het hoofd en heeft een lange hals. Iets wat onderhals zagen wij daarin. De bouw is voldoende lang gelijnd. Daarin zouden we graag de bovenlijn nog iets sterker willen zien. Beenwerk is mooi gesteld en mooi droog. De stap is voldoende ruim en actief. De draf toont wel ruimte, maar zou meer kracht in de achterhand mogen tonen en wat meer souplesse. Vandaag voor veulen nummer 61 een tweede premie. Foal number 61 gets a second premium.
Veule nummer 62 krijgt een tweede premie vandaag. Scoort hoog op rastype in verband met het mooie hoofdje en de mooie halsvorm. De bouw ook voldoende hoog gescoord, hoogbenig, iets wat strak op de lendenen. Beenwerk is voldoende droog. Achterbeen is iets gehoekt. De stap is voldoende ruim, maar zou erin wat meer activiteit mogen tonen. Ook in de draf zagen wij voldoende ruimte, maar Veule blijft daarin te neerwaarts in de beweging. Zou het achterbeen wat meer onder mogen brengen. Dus vandaar vandaag voor Veule nummer 62 een tweede premie. Van nummer 62 gets a second premium. Dank je. Veule nummer 63 krijgt vandaag een derde premie. Veule scoort gemiddeld op rastype een mooi hoofdje. We zouden graag wat meer kap en neklengte willen zien. Het veulen is voldoende van bouw, zou wat meer bespiering mogen laten zien, met name in de bovenlijn. Het achterbeen is wat gehoekt gesteld, wel voldoende droog. De stap is voldoende actief, maar zou daarin wat meer ruimte mogen tonen. En dat zagen we eigenlijk ook terug in de draf. De draf bleef wat in een hoog ritme en zou daarin wat meer mogen schakelen. Vandaar voor nummer 63 een derde premie vandaag. Van nummer 63 gets a third premium. Dankjewel, Jolanda.
Voor veulen nummer 64 hebben we vandaag een tweede premie. Veulen heeft een voldoende sprekend hoofd, zou iets meer neklengte mogen hebben. Het is een evenredig gebouwd veulen met een mooie kruisligging. Beenwerk is voldoende droog, iets week gekoot. De stap is heel makkelijk en met voldoende ruimte. De draf, het veulen maakt wel front en voldoende ruimte, maar mist daarin het schakelend vermogen en we zagen af en toe wat tactverlies. Maar dankzij het goede bouw en goede stap toch nog een tweede premie voor veulen nummer 64. Foal number 64 gets a second premium. En het gaat vanmiddag alweer wat drukker worden, want veulen nummer 65 krijgt vandaag ook een eerste premie. Een veulen goed in het rastype met een sprekend hoofd met een mooie lange hals. Een voldoende bovenlijn en een mooie romprichting met een positieve kruisligging. Beenwerk is droog en goed gesteld. De stap is actief, zou net wat meer vanuit de schouder mogen stappen. En de draf, het veulen maakt front, rijst ook echt, zou daarin net wat meer souplesse mogen tonen. Maar een mooie eerste premie voor veulen nummer 65, proficiat. Foal number 65 gets a first premium.
Voor veulen nummer 66 hebben wij vandaag een derde premie. Veulen scoort voldoende op rastype, een mooi hoofdje en een lange hals. In de bouw zouden we graag wat meer bespiering op de bovenlijn willen zien. En het veulen heeft een wat hellend kruis, maar is wel voldoende hoogbenig. Beenwerk is voldoende droog en goed gesteld. De stap is actief, zou erin wat meer ruimte mogen tonen. In de draf hebben wij de goede momenten meegenomen. Het veulen draaft voldoende actief en zou erin wat meer ruimte mogen tonen. En met name in de overgangen zagen wij wat tactverlies. Maar zoals gezegd, de goede momenten meegenomen geeft een derde premie voor veulen nummer 66. Foal number 66 gets a third premium. En voor veulen nummer 67 vandaag een tweede premie. Veulen scoort hoog op rastype, een mooi hoofd met een goed gevormde lange hals. In de bouw zouden we het veulen graag iets minder neerwaarts willen zien. En het veulen heeft een wat hellend kruis, wel voldoende beenlengte. De stap is voldoende actief. In de draf maakt het veulen een mooi front, maar blijft er in de beweging net iets te kort. Vandaar een mooie tweede premie voor veulen nummer 67. Foal number 67 gets a second premium. Dat was het, hè?
Mooie presentatie van Minne van der Ridderdiek, Tjebe maal Alwin. En we horen natuurlijk zo dadelijk van, in dit geval weet ik nog niet helemaal zeker of dan wel mevrouw Slootjes of de heer Van der Meulen het woord gaat doen. Ah, mevrouw Slootjes. Net als vanmorgen neemt zij ook vanmiddag de woordelijke beoordeling voor haar rekening. Ja, het eerste hengstveulen na de pauze, nummer 69, krijgt vandaag een tweede premie. Scoort hoog op rastype, met name door de verticale, mooi gevormde hals. In bouw zouden we graag de bovenlijn wat sterker willen zien. Beenwerk is mooi droog, goed gesteld. De stap is actief, zou wat meer schoudervrijheid mogen tonen. En een draf met veel lossigheid aan het front, maar zou daarbij iets meer met het achterbeen mogen aantreden. Vandaar een tweede premie voor veulen nummer 69. Vol number 69 gets a second premium. Zo, dat is een goed begin van... En dan gaan we eens kijken of deze jonge Teun ons ook weet te verrassen in de draf. Gezien zijn afstamming zou je dat mogen verwachten uit de tuighinderlaag van Jan Bosma. Wie kent hem niet? De beroemde Erma en Ordina, meervoudig kampioen in tweespan. Misschien zien we iets van die glorie terug bij deze Menno van der Ridderdiek. En natuurlijk ons voorbrengteam vandaag vanuit de stal Chardon uit Jorwert doet zijn uiterste best om alle kwaliteiten verenigd in zo'n veulen optimaal naar voren te laten komen. Ja, en voor veulen nummer 71 hebben we vandaag een eerste premie. Dat heeft hij onder andere verdiend door zijn mooie rastype, een mooi hoofdje met een heel mooi front, mooi gevormde hals. De bovenlijn, het is een lang gelijnd veulen, maar de bovenlijn zou iets sterker mogen. Een veulen met hard en droog beenwerk, lang gekoot, achterbeen wel wat gehoekt. De stap is actief met heel veel tak, zou iets meer ruimte mogen tonen. En een mooie actieve draf waarin het veulen veel front toont, zou iets meer op het achterbeen mogen. Maar een eerste premie met name door het rastype en de goede draf. Proficiat. Vol number 71 gets a first premium. Een uitnodiging om straks nog deel te nemen aan het kampioen.
Tot dusverre een viertal eerste premies toegekend aan 49, 60, 65 en 71. Die vier zien we in elk geval straks terug voor het kampioenschap. En wie weet wat er nog komt. En voor veulen nummer 73 vandaag een tweede premie. Scoort heel goed op het rastype. Met name door het mooie front wat het veulen toont. Door de mooie verticale halsvorm. In bouw, het veulen is hoogbenig. Bovenlijn zou iets sterker mogen. In het beenwerk zagen wij voldoende kwaliteit, ook voldoende gesteld. De stap is voldoende actief, maar zou daarin wat meer vanuit de schouder mogen stappen. En een draf met heel veel front en veel lossigheid. Vandaar een tweede premie voor veulen nummer 73. Foal number 73 gets a second premium. Ras, bouw en beenwerk gekoppeld aan stap en draf. De 5 kenmerkende criteria waarmee een veulen wordt beoordeeld en vervolgens wordt geplaatst in een eerste, een tweede of een derde premie. En in het ergste geval geen premie, want ook dat kan uiteraard altijd nog. Nou, we gaan eens kijken wat deze Marts van Liets Grons ons te bieden heeft op het gebied van een goede stap en een goede draf. Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing keeps me around. En uiteraard in afwachting van de bekendmaking van de primering met de uitleg daarbij
aan u, gemeld door mevrouw Jolanda Slootjes. Ja, veulen nummer 74 krijgt vandaag een tweede premie. Het hoofd zou ietsje edeler mogen, maar wel heel veel uitstraling. Een veulen dus met veel front. In de bouw zouden we graag het veulen iets wat meer opwaarts willen zien. Het beenwerk is mooi gesteld en voldoende droog. De stap is actief takmatig, zou wat meer ruimte mogen tonen. En in de draf zien we heel veel front. Zou wat meer op het achterbeen mogen komen. Vandaar voor veulen nummer 74 een tweede premie. Foal number 74 gets a second premium. De Jouwe Maal Popke van Jan Melman in Amsterdam. En die was al eerder succesvol dit seizoen op een veulenkeuring in Noord-Holland. Had hij een oranje rozet in de wacht gesleept. En het woord is zo dadelijk aan mevrouw Slootjes voor de uitleg van deze jonge Jouwe. Veulen nummer 75 krijgt een tweede premie. Het hoofd is voldoende sprekend, maar we zouden graag de hals wat verticaler willen zien en wat meer kap daarop. In bouw, het veulen is hoogbenig, lang gelijnd, zou iets sterker mogen in de bovenlijn. Beenwerk is voldoende droog, wel wat stijl gecoat. De stap is taktmatig, zou daarin wat meer ruimte mogen tonen. En in draf, daarin zien we afdruk,
takt, maar we missen de ruimte en de souplesse. Maar door de goede bouw en de goede kwaliteit van het beenwerk een tweede premie voor veulen nummer 75. Foal number 75 gets a second premium. Kijken we intussen. Gaan we eens kijken wat deze jonge IJsse ons te bieden heeft op het gebied van de stap. Dan wel de draf. Hij heeft natuurlijk een excellente vader wat dat betreft. Meervoudig kampioen in tuig. Neemt vanmiddag zelfs deel nog aan het concours Piek in Tolbert. Met zijn vaste trainer, rijder en eigenaar Jelme Chardon. Maar ook de familie Duiven had al een hele goed jaar 2020 met het behalen van het modelpredicaat van hun jonge Eibert. Laatst op de locatiekeuring in Jorvert. En dan vanmorgen al een eerste premie veulen. Dus die hebben een redelijk succesvol jaar in de fokkerij. Ja, en de spanning is hier en daar langs de kant waar te nemen over de presentatie hier in de piste. Ah, dat is natuurlijk niet verwonderlijk. We zijn allemaal oprechte liefhebbers en houden natuurlijk van een veulen wat heerlijk de baan rond marcheert. En dan wachten we natuurlijk met evenveel spanning het oordeel van de jury uiteindelijk af. Ja, en dan is het toch wel aardig zo op afstand te horen dat de juryleden onderling ook discussiëren en ruimte aan elkaar geven om elkaars mening te ventileren. En zo hoort het natuurlijk ook. En dan komen ze toch weer tot een gezamenlijk oordeel uiteindelijk. Nou, Zonder te vechten, hebben we een tweede premie voor veulen nummer 76. Een veulen wat goed scoort op een rastype, hoewel het hoofd net iets edeler zou mogen. Wel een mooi front met een heel mooi gevormde hals. Het veulen is in de bouw voldoende hoogbenig met een goede kruisligging. De overgang van de rug naar de lendenen zou iets sterker mogen. Beenwerk is heel fijn en droog, voldoende gesteld. De stap is actief, zou erin net wat meer schoudervrijheid mogen tonen. De draf heeft veel ruimte, maar zou erin net wat meer mogen ondertreden en wat meer souplesse mogen tonen. Dus vandaar voor nummer 76 een tweede premie. Number 76 gets a second premium. dank u wel. Even met elkaar af. Het zou op zichzelf een heel gepast eerbetoon zijn aan een hengst die in de tuigsport althans nog altijd een absoluut record heeft staan met een winstsom van meer dan €40.000. En om het verhaal natuurlijk compleet te maken, ere wie ere toekomt, hij komt natuurlijk uit de fokkerij van bestuurslid Obe Maus. Tevens fokker van de hengst Karel.
Mr. Marp, de Wiemermaal Ulke van mevrouw Tuinman. Voor veulen nummer 77 hebben we vandaag een derde premie. Veulen is voldoende sprekend in het hoofd met een goede halsvorm, iets wat zwaar in de hoofd-halsverbinding. Het is een hoogbenig veulen, maar we zouden graag wat meer lengte in de lijnen willen zien. Beenwerk is voldoende van kwaliteit, voldoende gesteld ook. De stap is wel actief, maar mist daarin de ruimte, met name in het wegzetten van het voorbeen. En ook in de draf missen wij de ruimte en wat balansproblemen. Dus vandaar voor veulen nummer 77 een derde premie. Foal number 77 gets a third premium. Nou, als dit weer een beetje wil aanhouden, dan hebben we hopelijk straks aan het slot van de keuring nog een heel aantrekkelijk toetje voor u met de aangekondigde kampioenskeuring. Hadden we donderdag eigenlijk ook en het was toch wel een heel aantrekkelijk schouwspel aan het eind van die keuring. Mogelijk gemaakt door een viertal bedrijven, in dit geval de firma Bloemhof, de Bolzwart, Nedinox van de familie De Vries, eveneens in Bolzwart. Auke de Vries, strohandel in Makkum. En last but not least de firma De Waard. Die 4 bedrijven hebben het fokvereniging mogelijk gemaakt om het veulenkampioenschap bij deze 2 keuringsdagen toch op touw te zetten. En daarmee toch een beetje zo'n keuring een beetje uit een heel gemiddelde wat op te krikken met een aantrekkelijke kampioenskeuring naar we hopen.
had hij toch een paar van die momenten ja, die je aan zijn vader doen denken. En we gaan eens horen zo dadelijk wat de bevindingen van de jury zijn ten aanzien van deze Mathies. Veulen nummer 79 krijgt vandaag een tweede premie. Scoort hoog in het rastype, met name door het sprekende hoofd en de mooi gevormde hals. Veulen is goed ontwikkeld, zou iets sterker mogen in de bovenlijn en iets meer opwaarts gebouwd. Wel een mooi en voldoende lange kruis. Het beenwerk is voldoende droog, achterbeen is wel iets gehoekt. De stap zou wat meer ruimte mogen tonen en wat meer taktvastheid. De draf in het begin een hoog ritme, maar liet daarna een mooi front zien met een mooi gebruik van het voorbeen. Dus met name in verband met het goede rastype en de goede draf een tweede premie voor veulen nummer 79. Foal number 79 gets a second premium. Dankjewel. I needed someone, and now we're flying through the stars. I hope this night will last forever. Oh, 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 oh. Ain't nobody loves me better, makes me happy, makes me feel this way. Ain't nobody loves me better than you. First you put your arms around me, then you put your charms around me. We stare into each other's eyes, and what we see is no surprise. What a feeling most would treasure, and a love so deep we cannot measure. Ain't nobody loves me better, makes me happy. En dan gaan we eens kijken of die combinatie van Marcus keer Wopke ook tot goede en royale bewegingen leidt. Ain't nobody loves me better, makes me happy, makes me feel this way. Ain't nobody loves me better. Ja, en dan moeten ze dat net maar eventjes doen in zo'n rondje of twee hier in de baan. En daar hangt er heel wat van af. It's me. I was wondering after all these years in life to go over everything. They say that time's supposed to heal you, but I ain't done much. Hello, can you hear me? Kijk, mij eens mooi zijn. Zo lijkt hij zichzelf te willen profileren. And free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million. From the other side,
En het oordeel is aanstaande. En het laatste hengsteveulen alweer van vandaag, nummer 80, krijgt een tweede premie. De scoort goed op het rastype, mooi hoofd met een goede hals, wel ietsje onderhals. In de bouw als eerste goed ontwikkeld, hoogbenig, zou iets opwaartser mogen zijn in de bouw. Het achterbeen is iets gehoekt, maar wel voldoende droog. De stap hebben we nog even extra nagekeken. Mist daarin wat balans, daardoor hier en daar wat taktverlies. Wel een hele actieve stap. De draf maakt mooi front, iets hoger ritme, maar kan ook mooi schakelen. Dus met name even wat we het scoren van een goede rastype en een goede draf. Een tweede premie voor veulen nummer 80. Vol nummer 80 get the second premium. Dat waren 6 toen, waar Hendrik en Teekje ontzettend van genoten hebben. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? We gaan eens kijken naar het drafgedeelte van deze jonge tierde uit de fokkerij van Hendrik Kuiper. Die natuurlijk ook nog een hengst in de verrichting heeft lopen. Die straks mogelijk in Exlo nog een poging gaat doen om goedgekeurd te worden als stamboekhengst. Maar wij bepalen ons hier vandaag natuurlijk bij deze Maaike K. Tiende maal Bartelen. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stay if I saw you in heaven? I'll find my way through night and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. En dan spoed ik mij weer in de richting van onze jurywoordvoerster in dit geval. Mevrouw Slootjes voor het finale oordeel over Maaike K. Ja, ons eerste merrieveulen en de dames gaan goed van start. Veulen nummer 81 krijgt een eerste premie. Veulen scoort voldoende goed op rastype, mooi zwart, wel een wat zware hoofd-halsverbinding. In de bouw zouden we graag iets meer voorbeenlengte willen zien, maar wel een mooie kruisligging en kruislengte. Het beenwerk is fijn en goed gesteld. De stap is voldoende ruim, zou iets actiever mogen. De draf, daarin toont ze veel tact, ruimte en veel balans. Dus met name in verband met de goede draf een eerste premie, proficiat. Vol nummer 81 gets a first premium. Gefeliciteerd familie Kuiper. Zaterdag 22 augustus hier op deze mooie locatie in Sint-Nicolasga. I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past our satellites. You
can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, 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 touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, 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 touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, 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 touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? I'll let you say Dat was Marit van Veldhuizen, de Timenmaal Jerke. thinking straight. My head's spinning around, I can't see clearly. What are you waiting for? Love me like you do, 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 and touch me like you do, touch me like you do. Voor veulen nummer 82 hebben we vandaag een derde premie. Veulen scoort voldoende in rastype, met name door het voldoende sprekende hoofd, goede hals. Het veulen is goed ontwikkeld, maar in de bouw is ze wat week in de bovenlijn en wat neerwaarts gebouwd. De kwaliteit van het beenwerk zouden we graag iets positiever zien. Wel voldoende gesteld. De stap is actief, maar daarin zou ze meer ruimte mogen tonen. De draf blijft wat in een hoog ritme, daardoor mist het zweefmoment en ze zou wat meer mogen reizen. Dus vandaar voor veulen nummer 82 een derde premie. Filly number 82 gets a third premium. Dankjewel, mevrouw Slootjes. 83. I've loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000
Oh yeah, I'll tell you something. I think you understand. Then I say that something. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. Oh please, say to me, you let me be your man. Oh please, say to me, you let me hold your hand. Now let me hold your hand. I wanna hold your hand. And when I touch you, I feel happy inside. De uitslag van cadeaus nummer 83. Ja, en veulen nummer 83 krijgt een tweede premie. Scoort meer dan voldoende op het rastype. Een mooie verticale hals staat erop. In bouw een hoogbenig veulen met een goede kruisligging. Bovenlijn zou iets sterker mogen en zou iets meer opwaarts gebouwd mogen zijn. Beenwerk voldoende droog. Achterbeen is iets gehoekt. De stap is voldoende actief, zou daarin wat meer ruimte mogen tonen. En de draf blijft wat in een hoog ritme en zou wat meer mogen reizen in de voorhand. Vandaar een tweede premie voor veulen nummer 83. Filly number 83 gets a second premium. Dank u wel. Dan vervolgen wij met de... Ja, de moeder van het veulen is helaas overleden toen het veulen 6 weken oud was. Vandaar dat hij dus met deze hulpmoeder, zou je kunnen zeggen, is grootgebracht. En het toch in is geslaagd om een goede ontwikkeling door te maken. I know there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah. Built to love, but that love falls apart. Your little piece of heaven turns to dark. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart before. Ulbron keer Maurits. Sometimes you wonder if this fight is worthwhile. Precious moments are all lost in the tide. Yeah, swept away. Nothing is what it seems. Feeling of belonging to your dreams. Listen to your heart. De primering als mede het commentaar op deze matchje van de Jonge Diek. Veulen nummer 84 krijgt vandaag een tweede premie. Zou iets meer rasuitstraling mogen hebben, met name in het hoofd, wel een goed gevormde hals. In bouw zijn we positief over de bovenlijn, ook voldoende hoogbenig. Beenwerk is voldoende gesteld en voldoende van kwaliteit.
De stap is voldoende ruim, maar we zouden graag net wat meer buiging in het achterbeen willen zien. De draf is heel taktmatig, maar zou erin wat meer mogen schakelen. Vandaar vandaag een tweede premie voor veulen nummer 84. Foal number 84 gets a second premium. And baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is all that I need, and I found it there in your heart. It isn't too hard to see we're in heaven. Yeah. I've been waiting for so long for something to arrive, for love to come along. Now our dreams are coming true, through the good times and the bad. Yeah, I'll be standing there by you. Oh. And baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. Love is all that I need, and I found it there in your heart. It isn't too hard to see, we're in heaven, heaven. Whoa. You're all that I want, you're all that I need. We're in heaven. We're in heaven. We're in heaven. It's true, I'm not good at a one-night stand, but I still need love 'cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. Ja. Ja, kom er maar even bij Henk, want veulen nummer 85 krijgt een eerste premie. Scoort goed op het rastype, hoewel het hoofd net wat edeler zou mogen zijn. Maar een mooie lange hals. In de bouw een goede bovenlijn en voldoende hoogbenig. Het voorbeen zou iets mooier gesteld mogen zijn. Maar met name in de beweging, de stap is actief en voldoende ruim. En de draf toont front en heel veel lossigheid. Vandaar voor nummer 85 de felicitaties en een eerste premie. Foal number 85 gets a first premium. Nou, gefeliciteerd. Ja, en natuurlijk is de vreugde groot bij de familie Bak in Luften, maar staat dan wel niet in het boekje genoteerd, maar wel in onze gegevens hier, dat ze niet lid zijn van de volkvereniging en derhalve helaas niet mee mogen doen aan het kampioenschap. En dat geldt ook voor het veulen wat nu in de piste staat opgesteld. 86 Nora, geboren op 14 april. Van de hengst Arnold 471 uit de fokkerij van Bob Hofstee in Gorredijk. Sportelite en 3 A's achter de naam. Beter kan het bijna niet. De moeder Tetje W. Moedersvader Brent 413. Eveneens sport fokkereigenaar de heer J. Kuiper in Steenwijkerwold.
game you play to make me feel this way. What a wicked thing to do, to let me dream of you. What a wicked thing to say, you never felt this way. What a wicked thing to do, to let me dream of you. And I don't wanna fall in love, this love is only gonna break your heart. No, I don't wanna fall in love, this love is only gonna break your heart. This love is only gonna break your heart. This love is only gonna break your heart. No, Veulen nummer 86 krijgt vandaag een derde premie. Veulen zou wat luxer mogen in de uitstraling, met name in het hoofd. En de hals zou wat meer lengte mogen tonen en wat minder zwaar mogen zijn. In de bouw zouden we graag wat langere beleiding willen zien. Veulen is ook wat neerwaarts gebouwd. Beenwerk, het achterbeen is iets gehoekt, wel voldoende droog van kwaliteit. De stap is voldoende actief en ook voldoende ruim. De draf, daarin blijft ze wat neerwaarts en in een hoog ritme lopen. Het schakelend vermogen ontbreekt daarin wat. Dus vandaar een derde premie voor veulen nummer 86. Foal number 86 get the third premium. No, only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing her. Only know you love her when you let her go. And you let it go. I'd like to dedicate this song to my parents. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? And darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. We are falling in love with you every single day. I just Een nette presentatie van Maaike uit de Wildernis. En dan gaan we zo dadelijk horen wat dat oplevert qua premie. take me into your loving arms. Hier in de wildernis van Sint-Nicolaas gaan, zou ik bijna willen zeggen. Kiss me under the light of 1,000 stars. Oh darling, place your hand on my beating heart. Veulen nummer 87 krijgt een tweede premie. Scoort hoog op rastype met een mooi hoofd en een goede halsvorm. Ook de lengte van de hals zien we heel graag. Het is een hoogbenig, langgelijnd veulen wat sterker in de bovenlijn zou mogen. Met name de aansluiting rug-lendenen. Kruis is wel weer positief.
Stand van het achterbeen is iets gehoekt. De stap blijft wat kort en zou wat meer buiging in het achterbeen mogen tonen. De draf is wat terughoudend, wel voldoende taktmatig, maar zou daarin wat meer mogen reizen. Vandaar een tweede premie voor veulen nummer 87. Filly nummer 87 gets a second premium. Never grow old. Lives with the bottle, that's the way it is. Says his body's too old for working. His body's still young to look like his. My mama went off and left him. She wanted more of the life than he could give. Said somebody's gotta take care of him. So I quit school, that's what I did. You've got a fast car. Is it fast enough so we can fly away? We gotta make a decision. Live tonight or live and die this way. So I remember when we were driving in your car. The speed so fast, felt like I was drunk. City lights lay out before us, and your arms felt nice wrapped around my shoulders, and I had a feeling that I belonged, and I had a feeling I could be someone, be someone. You've got a fast car. I've got a job that pays all our bills. You stay out drinking late at the bar. See more your friends than you do your kids. I'd always hoped for better, that maybe together you and me would find it. I've got no plans and go nowhere. So take your fast car and keep on driving. So remember when we were driving in your car. The speed so fast, felt like I was drunk. City lights lay out before us, and your arms felt nice wrapped around my shoulders, and I had a feeling that I belonged, and I had a feeling I could be someone, be someone. You've got a fast car. Is it fast enough so you can fly away? You've got to make a decision. Een mooie aansprekende presentatie. We gaan eens horen welke premie of er toegekend gaat worden aan Martje van Hovenier-Wester. Veulen nummer 88 krijgt een eerste premie. Met name op het mooie rastype, mooi hoofd, luxe uitstraling, goede hals en lange nek. De bovenlijn zouden we graag iets sterker willen zien en het veulen zou ook iets meer opwaarts gebouwd mogen zijn, maar wel met een mooie kruisligging. Beenwerk is droog, van voldoende kwaliteit, iets stijl gecoat. De stap is voldoende actief en voldoende ruim. In de draf toont ze veel front, af en toe wel iets hoog in het ritme, maar heel taktmatig. Vandaar in verband met het goede rastype en de goede draf een eerste premie voor veulen nummer 88. Vol nummer 88 gets a first premium. En uiteraard felicitaties aan de familie Wester. I don't know where, confused about how it's well. Just know that these things will never change for us at all. And if I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place.
Even your emotions have an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. Come on now, who do you think you are? Ha ha ha, bless your soul. You think you're in control? I think you're crazy. I think you're crazy. And I think you're crazy. Just like me. Het oordeel over Mika van Bloemhof. Veulen nummer 89 krijgt vandaag een derde premie. Hoofduitdrukking is meer dan voldoende qua rastype. De hals is iets wat zwaar. We zouden graag wat meer lange beleidingen willen zien in de bouw, wel een goede kruisligging. Ook wat meer voorbeenlengte zou het veulen niet misstaan. Beenwerk is voldoende van kwaliteit, zou iets mooier gesteld mogen zijn. De stap zou wat meer ruimte mogen tonen en net wat actiever mogen zijn. De draf blijft wat kort en ook het schakelend vermogen missen wij daarin. Ook het neerwaarts gaan zouden we graag anders willen zien. Vandaar een derde premie voor veulen nummer 89. Vol number 89 gets a third premium. Dankjewel. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things were meant to be. Take my hand. Take my whole life too. Falling in love with you, like a river flows surely to the sea. Darling, so it goes. Some things were meant to be. Take my hand, take my whole life too. Falling in love with you. Falling in love with you. Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast, this is love.
en rose. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see la vie en rose. When you press me to your heart, I'm in a world apart, a world where roses bloom. And when you speak, angels sing from above. Everyday words seem to turn into love songs. Give your heart and soul to me, and life will always be la vie en rose. Bartelemaal Wiert van Fokkeregenaar van der Hem. En we gaan eens horen wat het definitieve oordeel inhoudt. Everyday words seem to turn into love songs. Give your heart and soul to me, and life will always be la vie en Veule nummer 90 krijgt vandaag een tweede premie. Scoort met name hoog op het rastype, een mooi hoofd met veel uitstraling. In de bouw, het veulen is goed ontwikkeld, hoogbenig, romprichting zou iets minder neerwaarts mogen zijn. Beenwerk hadden wij de bemerking dat ze instap wat over koot gaat. De stap daarentegen is wel heel ruim en makkelijk. De draf is voldoende ruim, maar zou wat meer op het achterbeen mogen komen. Veulen blijft in de beweging wat neerwaarts, maar met name in verband met het goede rastype een tweede premie voor veulen nummer 90. Filly number 90 gets a second premium. Dan gaan we zo dadelijk horen welke premie er is toegekend aan Merel Sandra K., de Julius Maal Wietse. Ja, en dat is nummer 91 en nummer 91 krijgt een tweede premie. Mooi in het rastype, een heel sprekend hoofd met een lange hals. In de bouw
Een mooie kruisligging. Het veulen is iets wat neerwaarts gebouwd. De bovenlijn is daarentegen wel voldoende. Het achterbeen is iets gehoekt. In de stap zouden we graag wat meer ruimte willen zien, wel voldoende activiteit. De draf heel taktmatig met afdruk zou iets meer het voorbeen uit mogen leggen. Vandaar voor nummer veulen 91 een tweede premie. Foal number 91 gets a second premium. Van Bloemhof. Wat heeft zij verdiend? Ja, met nummer 100 krijgen we vandaag nog een eerste premie erbij. Veulen wat goed scoort op rastype, met name door het mooie hoofdje. We zouden graag wat meer kap in de hals willen zien. In bouw een goede bovenlijn met goede lendenen die ze goed gebruikt. Beenwerk iets wat toontredend. De stap is actief, voldoende ruim. En een mooie ruime draf, heel taktmatig met schakelend vermogen. Vandaar voor nummer 100 een eerste premie. Foal number 100 gets a first premium.
scheelt wel een beetje. Het gaat nu ook een beetje in. Een mooie combinatie. Deze madelief van de Ridderdiek, de Tjebbe maal Eibert. Veulen nummer 93 krijgt een tweede premie. Een van de mooiste veulens die we vandaag hebben gezien. Heel luxe met een mooi hoofd en een lange hals. We missen in de bouw alleen de aansluitingen in de bovenlijn. De middenstuk zou absoluut sterker moeten zijn. Daarentegen ligt er wel een mooi kruis in het veulen. Beenwerk is mooi droog van kwaliteit, wel iets toontredend. De stap blijft wat kort en wat overhaast. De draf daarin toont ze een heel mooi front, is lichtvoetig, zou nog net wat meer mogen aantreden op het achterbeen. Vandaar voor veulen nummer 93 een tweede premie. Gefeliciteerd. Teun maal Stendert, fokkereigenaar Henk Ebbingen in Wommels. En die is natuurlijk heel nieuwsgierig naar de primering van deze jonge Teun. En voor nummer 95 vandaag een tweede premie.
Het hoofd qua rastype is voldoende sprekend, maar we zouden graag wat meer neklengte willen zien. Veulen heeft wel een mooi front. De bovenlijn zou wat sterker mogen. Veulen is iets neerwaarts gebouwd en ook wat beknopt. Oftewel, we zouden graag wat meer voorbeenlengte willen zien. Beenwerk is voldoende gesteld en voldoende van kwaliteit. De stap is heel makkelijk en voldoende ruim. We zagen een mooi gedragen draf met veel buiging. Zou nog net iets meer mogen reizen in de voorhand, maar met name in verband met de goede draf een tweede premie voor veulen nummer 95. Filly nummer 95 gets a second premium. Ja, als we even op het horloge kijken en even naar het verloop van deze keuring kijken, dan lopen we iets voor. En het zou ook kunnen dat we dan de eerste premieveulens welke deel gaan nemen aan de kampioenskeuring dus graag iets eerder bij de baan willen hebben. Voor zover ze aanwezig zijn zou ik u willen verzoeken om de veulens in elk geval op tijd klaar te hebben in de vooropstelling straks. Marcus maal Jisse. En we wachten natuurlijk in spanning op de uitslag van deze hele aansprekende Marcus.
Ja, en de uitslag van nummer 94 is een tweede premie. Veulen wat heel goed scoort op rastype. Veulen met heel veel uitstraling. Ook in de bouw goed gescoord, lang gelijnd. Mooi hoogbenig veulen. In het beenwerk zouden we graag een wat mooier gesteld achterbeen willen zien, maar wel heel droog en fijn beenwerk. De stap blijft wat kort. We missen het gebruik van het voorbeen. De draf blijft wat in een hoog ritme en we missen het schakelend vermogen. Zou net wat meer op het achterbeen mogen komen in de draf. Vandaar in verband met de goede ras en de goede bouw een tweede premie voor veulen nummer 94. Filly number 94 gets a second premium. Geef ik nog even de nummers tot dusverre voor de kampioenskeuring. 49, 60, 65, 71, 81 en 88. En natuurlijk 100. Nee, geen probleem. Voor veulen nummer 96 vandaag hebben we een tweede premie. Een veulen met voldoende uitstraling, met name in het hoofd, zou iets meer neklengte mogen hebben. In de bouw zouden we graag een wat sterkere bovenlijn willen zien, maar het is wel een mooi hoogbenig veulen. In het beenwerk iets toontredend, maar wel voldoende droog van kwaliteit. De stap is actief, maar zou wat meer ruimte mogen tonen. De draf blijft wat in een hoog ritme, maar met name in verband met het goede rastype en de voldoende draf een tweede premie voor veulen nummer 96. Foal number 96 gets a second premium.
Voor veulen nummer 98 hebben we vandaag een tweede premie. Voldoende in het rastype, voldoende uitstraling met een mooie hals. Met name ook het front sprakkelt aan bij dit veulen. In de bouw iets wat beknopt. De rug is wat week en op de lendenen iets strak. Beenwerk voldoende van kwaliteit en goed gesteld. De stap zou wat meer buiging in het achterbeen mogen tonen en wat meer activiteit. In de draf maakt het veulen wel veel front, ook een groot schakelend vermogen, zou wat meer souplesse mogen tonen. Maar met name voor ras, beenwerk en draf een tweede premie voor veulen nummer 98. Filly number 98 gets a second premium. Ja, en voor veulen nummer 99, ons laatste veulen van de reguliere keuring. We krijgen dadelijk nog wat eerste premieveulens terug. Maar we gaan terug naar 99, krijgt vandaag een tweede premie. Dat krijgt ze met name in verband met haar mooie rastype, mooi hoofdje, veel front, goed ontwikkeld ook voor zo'n jong veulen. In de bouw missen we wel wat in de bovenlijn, die zou echt wat sterker mogen zijn. En ook de kruislengte en ligging zouden we graag iets correcter willen zien. Beenwerk is voldoende droog, iets gehoekt in het achterbeen. De stap is actief en voldoende ruim. In de draf toont ze een mooi front en kan ook wat schakelen, mist alleen erin nog wat de souplesse en zou wat meer op het achterbeen mogen komen. Maar dus met name in verband met het rastype en de beweging een tweede premie voor veulen nummer 99. Filly number 99 gets a second premium.